Als je om je heen kijkt, dan zit bijna alles tegenwoordig verpakt in plastic. Per stuk verpakte snoepjes en koekjes, een komkommer, een paprika. Sterker nog, dat geldt voor bijna alle producten die wij gebruiken. Plastic. We kennen allemaal wel de beelden van de plastic soep die in onze oceanen drijft. Maar wat kunnen we hier nou tegen doen met z'n allen? In deze aflevering van Mirjam's Quest onderzoek ik wat er gebeurt met de plastic dat we in de prullenbak gooien, wat de gevolgen zijn van ons plastic gebruik op het milieu en wat jij kunt doen om het plastic verbruik te verminderen. Wanneer ik hier wat meer over weet, ga ik de challenge aan en ga ik een week lang geen plastic verpakkingsmateriaal gebruiken. Let's go! Hoeveel plastic verpakkingsmateriaal gebruik jij per week? Zo weinig mogelijk. Ik koop vaak groenten zonder plastic. Als ik wel groentes pak, waarbij ik iets omheen wil doen, dan pak ik vaak de papieren zakjes naast de weegschaal. Oh, dat heb ik echt geen idee van. Misschien verpakkingen om fruit heen en zo, maar ik denk dat het op zich voor de rest wel meevalt, denk ik. Are you aware of all the plastic that you use? Not always, but I am aware of it, like when I have to go grocery shopping or things like that. But as to how much I use, no, not always. En nadat winkels geen gratis plastic zakjes meer mogen weggeven, is denk iedereen zich er wel meer van bewust dat er wel echt iets veranderd moet worden. En zou jij je eigen verbruik ook willen verminderen? Ja, dat zou ik zeker wel willen. Ik ben zelf al begonnen om niet meer mijn brood te verpakken in plastic zakjes, maar in eentje van textiel die je kunt wassen en dan weer kunt hergebruiken. Als ik bijvoorbeeld koffie haal op station of je gaat beginnen bij de koffiebar, dus dan kun je zo'n plastic dopje pakken voor op je kopje. Nou ja, dat is eigenlijk nergens voor nodig. Voorheen kocht ik altijd plastic flesjes en nu drink ik vanuit een dop, dus ik denk dat dat al een goede verbetering is. Erger jij je ook aan bepaald plastic verpakkingsmateriaal? Niet zozeer, maar wat ik soms wel heb, is dat je bijvoorbeeld iets koopt wat in plastic zit. En dan doe je dat open en dan zit bijvoorbeeld koekjes weer in een plastic zakje erachter. Dat vind ik soms wel storend om uit te pakken en dat is ook een beetje onnodig. Ja, soms wel, maar meer dat het gewoon op straat wordt gegooid. Dat vind ik echt best wel erg op zich. Mensen moeten het gewoon vaker in een prullenbak gooien. Erger me gewoon aan bijvoorbeeld dat er dan bepaalde dingen zoals komkommer of paprika heel veel plastic zit, want die kan je gewoon wassen en dan is de plastic eigenlijk helemaal niet nodig. De reacties van studenten zijn dus erg uiteenlopend. Binnen NL Stellen hebben we het lectoraat Circulair Plastics. Hier doen ze onder andere onderzoek naar plastic recycling. Ik heb in het Circulair Design Lab, dat hoort bij het lectoraat, afgesproken met Marcel Krul. Hij is associate lector en kan me vast meer vertellen over het onderzoek dat zij doen en de gevolgen van ons plastic gebruik. We zijn hier in het Circular Design Lab. Wij kijken hier aan de ene kant hoe je kunt voorkomen om plastics te gebruiken. En als het er dan is, het afval, hoe je dat van dat gerecyclede plastic weer nieuwe producten kunt maken. Wat voor gevolg heeft al dat plastic verpakkingsmateriaal dat we gebruiken op het milieu? Nou, een deel van wat we gebruiken, een deel recyclen natuurlijk, maar een deel wat we gebruiken, dat komt uiteindelijk in het milieu terecht. Daar kan het schade veroorzaken, sowieso vervuiling, maar ook schade aan de dieren die het binnenkrijgen. En uiteindelijk breekt het af in kleinere stukjes plastic, microplastics noemen we dat. En dat kan ook schadelijk zijn, ook voor mens en dier. Welke mogelijkheden worden er nu onderzocht om het probleem aan te pakken? Nou, dus wij kijken hier in het productontwikkelingslab vooral naar die productaspecten, dus hoe kun je minder gebruiken en als er gerecycled materiaal is, hoe kun je het dan in goede producten omzetten. Andere collega's van ons van Circular Plastics die werken vooral op het gebied van recycling, ook vaak samen met Omrin die hier de inzameling doet in de provincie en die kijken hoe je dat recyclingproces kunt verbeteren. Nadat we plastic verpakkingen weggooien, zamelt Omrin deze dus in. Ik ben heel erg benieuwd wat zij doen met al het ingezamelde plastic. En daarom heb ik een afspraak gemaakt met Pieter Bleker. Hij is afvaladviseur bij Omrin en laat ons bij de KSI zien hoe ze afval sorteren en verwerken. Ik ben bij Omrin voorlichter en gastdocent. Dat houdt in dat ik mensen voorlicht over wat er met afval gebeurt, wat Omrin met afval doet en wat wij als burger ook met afval moeten gaan doen en wat we niet mee moeten doen. Wat doet Omrin? Omrin is een afvalinzamelaar en verwerker. Het afval komt allemaal hier naartoe, het huishoudelijk afval. Uiteindelijk komt er ook een stroom kunststoffen komt eruit. Wat we eruit halen is ongeveer 90.000 kilo per dag aan kunststoffen. Wat gebeurt er met alle plastic afval? Waar komt het terecht? Als het in deze fabriek eruit gehaald is, gaat het naar diverse verwerkers toe. Die maken dan van het kunststof, bepaalde soorten kunststof, de korrels. Kan een andere fabrikant weer iets van maken, een kunststofkratje of een stofzuigerbodem of een koffiezetapparaat kunnen ze van maken, iets dergelijks. En ik ga nu een week lang
geen plastic verpakkingsmateriaal gebruikt, ga de challenge aan. Het lijkt me best wel lastig, een week geen plastic. Heb je daar tips voor? Ik vind het een hele leuke voor jou, een leuke challenge. Ik ga vanavond ook weer naar de supermarkt om eten te gaan halen. Denk ik, nou, dat is nog een dingetje. Ik denk dat je het in een biologische hoek moet zoeken. In een biologische winkel, want daar houden ze niet zo heel erg van plastic, volgens mij. Maar ik denk, daar moet zoeken, die hoek. Mijn week zonder plastic verpakkingsmateriaal is begonnen. Hier kom ik een week lang niet aan. Normaal gesproken vind ik het heerlijk om douchegel, om shampoo, al dat soort dingen te gebruiken. Deze week moest ik op zoek naar alternatieven. In plaats van douchegel uit een fles, oldschool een stuk zeep. In plaats van shampoo uit een fles, een shampoo bar. Ik heb zelf deo gemaakt. Het werkt, maar ik mis toch echt een spuitfles deo. Tandenborstel. Ik heb deze bamboe tandenborstel gekocht. Hij doet prima werk. Tandpasta. Is dit. Dan ziet het er wel heel leuk uit natuurlijk. Ik heb niet het gevoel dat ik echt tandpasta gebruik. Couchette, die is gewoon onverpakt bij de supermarkt, chill. Aanbod bij de supermarkt is gewoon laag, karig. Bij de groenteboer is het wel wat groter, dus ik heb ook nog fruit gehaald daar. Sinaasappel, mango. Deze wc-rol van The Good Roll. 4 rollen in een doos in karton. We hebben onze eigen rietjes meegenomen. Staal. Veel beter voor het milieu. Nou, mijn eigen week heb ik meegenomen. Lekker pakken troost in het station. Ik heb zin in sushi, dus ga ik ze nu bellen of ze het ook zonder plastic klaar kunnen maken. Kan het ook zonder plastic verpakt worden? Nee. Ook niet als ik mijn eigen bakje meeneem? Helaas niet. Nou, dat is jammer. De hoekjes alleen met papier, maar de rest komen allemaal in plastic bakjes. Bedankt. Het wordt geen sushi vanavond, dan moet ik even wat anders verzinnen. Ik heb nog een courgette. Om ook jouw plastic verbruik in de toekomst te verminderen, heb ik een paar tips voor je op een rijtje gezet. Komt-ie. Neem voor boodschappen je eigen canvas tas mee. Hergebruik plastic verpakkingen waar mogelijk. Drink uit een eigen fles of beker. Doe vaker boodschappen op de markt, bij de groenteboer of in een biologische winkel. Gebruik herbruikbare groente- of fruitzakjes. Drankje doen? Koop je eigen roestvrij stalen rietje en neem deze mee. Mijn week zonder plastic verpakkingsmateriaal zit er alweer op. Ik heb een hele leerzame week gehad, ook wel een hele lastige week. Bijvoorbeeld bij het doen van boodschappen. Bijna alles zit verpakt in plastic. Ik ben in ieder geval een stuk bewuster geworden van mijn plastic verbruik. En daarom ga ik in de toekomst vast vaker boodschappen doen bij een biologische winkel of op de markt. Dit was alweer deze aflevering van Mirjam's Quest. Ik zie jullie heel graag in de volgende aflevering. Tot dan!